Andy, inmiddels is alweer een jaartje ongeveer uit Spanje weg. Hoe bevalt het hier in Nederland? Ja, het bevalt me helemaal prima in Nederland. Ik heb het goed naar mijn zin, ik heb lekker te werken. Ik zie al die fijne, enthousiaste mensen weer en het is heerlijk om weer hier te zijn, echt heerlijk. Je had een café in Benidorm in Spanje. Mis je dat nou ook? Helemaal niet. Ik ben heel blij dat ik al die mensen hier terug zie en die komen allemaal naar me toe van, het was toch leuk toen jij in Benidorm zat. Maar we zien je vanavond hier en het is ook goed. Ik heb daar een heel leuk café gehad, we hebben daar gewoon bijna 8 jaar voor de toeristen gezongen. We hebben daar mensen helemaal gek gemaakt, een geweldige vakantie bezorgd. Maar ik ben blij weer thuis te zijn. Ik ben bezig met een album, dat mag je best weten. Er komen 14 nieuwe stukken op te staan, waarvan ik er 12 zelf geschreven heb. Ik pak 2 stukken waarvan ik alleen de tekst schrijf. Daarbij gevoegd komt een DVD uit met 25 jaar Andy de Wit. De geschiedenis van de allereerste hier op volle toeren. Na de nieuwe clip die op dit moment op TV Oranje draait. En die komt er dan in principe in het album bij als extra bonus. Dus op zich een heel leuk ding om mijn 25 jaar in het artiestenvak in te luiden. Wat was nou het leukste? De beginjaren of de tijd van nu? Dat weet ik. Ja, in principe denk je altijd dat je laatste product het leukste is. Want daar werk je naartoe. Je moet geen stapje terug doen als artiest. En dat wil ik zeker als Andy de Wit niet. Dus ik vind mijn laatste single gewoon weer een van de betere stukken die ik ooit geschreven heb. Maar ja, als je dan Music Maker hoort en je ziet Dalli Dalli vroeger van op volle toeren. Dan hebben die songs ook wat. Dan zeg je toch, ja, ze zijn niet voor niks in de Tros op 5 gekomen in die tijd. Die songs hebben wat. En door de jaren door denk ik dat ik het opgebouwd heb. Maar ik zie nog heel vaak die oude liedjes. Ik schrijf ontzettend veel voor de Corrie Konings. Jongens die hier ook zijn, Carbon. Ik zie hier heel veel mensen waar ik liedjes voor schrijf en zo. En ja, voor mezelf, ik ben een duizendpoot op het gebied van muziek. En ik vind het toch leuk ook.